De Champions League koorts in Eindhoven begint al aardig op te lopen en dat is niet alleen bij de spelers van het eerste. Ook PSV onder 19 gaat het tijdens de UEFA Youth League opnemen tegen CSKA Moskou, Wolfsburg en Manchester United. Martijn Berde speelt met onder 19 dinsdag tegen Manchester en kan eigenlijk niet wachten. Ja, zeker. Absoluut. Het is natuurlijk het mooiste wat er is als voetballer om op het hoogste niveau te kunnen spelen. Wij zaten ook vol verwachting te kijken naar de loting, wat onze tegenstanders zouden gaan worden. Toen kwam Manchester United als eerste uit de koker. Hoe werd er bij jullie gereageerd? Ja, hartstikke leuk natuurlijk. Voor iedereen is het natuurlijk heel goed voor onze ontwikkeling om tegen zo goed mogelijke tegenstanders te spelen. Omdat je daar als voetballer het beste van vooruit gaat. Dus voor ons was het alleen maar leuk om tegen zo'n goede tegenstander te mogen spelen. Ik denk dat het toch wel wat meer spanning met zich meebrengt, omdat het is de Champions League, het is een competitiewedstrijd. Het is natuurlijk ook gewoon een hele belangrijke wedstrijd, absoluut. Maar de Champions League is net even wat anders, dus weer, toch weer een hoger niveau en dat brengt altijd meer spanning met zich mee. Is er meer aandacht van jullie, alles eromheen? Hoe ga je daar zelf mee om? Ik doe gewoon mijn eigen ding. Ik probeer gewoon me zo goed mogelijk te concentreren voor die wedstrijd en te vlammen. Ik denk dat elke loting gewoon goed was geweest, omdat er natuurlijk gewoon zoveel goede teams meedoen in de Champions League. Dus ja, ik denk niet dat het heel veel verschil maakt, maar ik ben er gewoon blij mee met deze loting. Wanneer ben je tevreden dinsdagmiddag nadat die wedstrijd is afgelopen? Met een winstpartij natuurlijk. Ja. Het gaat gewoon puur om het resultaat.